Het is een reis van zo'n 6000 kilometer. Maar op de eerste kilometers komen ze een tal van obstakels tegen. De ion die het van Friesland naar de Sargassozee bij Bermuda ta wollen. Om te zien werd de visken tjen oorrennen, of beter zijn zwemmen, jouw wetenschap Friesland en Van Hal Larenstein een tal ion een zenderke. Dat baden je bij wetsers. Vanzelfs waren de ion van tevoren natuurlijk verdorven. En dan gaan ze, zodra ze verdoofd zijn, dat duurt heel even, dan worden ze hier vervolgens, krijgen ze een aantal kenmerken worden opgemeten. Vinlengte, oogdiameter. En daarvan kunnen we precies het stadium bepalen van hun schierstadium, zo noemen we dat eigenlijk. De Durif-index heet dat ook wel. Dus dat wordt hier allemaal doorgemeten en vervolgens gaat hij naar die tafel. Daar wordt de zender in gebracht. Zodra zij klaar zijn, dan gaat de paling in de vervolgbak. Hier komen ze dan bij en als ze bijgekomen zijn, dan gaan ze hier vervolgens in de Zuid-Ier. En dan mogen ze hun reis vervolgen op weg naar de Sargassozee. We hopen ook te ontdekken of er nog knelpunten zijn die we van tevoren eigenlijk niet hadden kunnen weten of zien. Want je hebt hier natuurlijk een ontzettend interessant traject van Dokkum en dan hier door de Zuid-Ier. Dan moeten ze bij Ezelstad of Ezelmerzijl langs. Dan komen ze in het Lauwersmeer. Dan moeten ze de Kleveringssluizen langs. En dan moeten ze weer de Waddenzee door. Nou, dat hele traject kunnen wij met onze ontvangers al die palingen volgen. Doel van het onderzoek is het verbeteren van het Frieske pad van het migratietraject van de ion. Want dat er wat dienen worden maat onder de iel staan, stiert Neffers Huisman als een peel op een wetter. Op dit moment, als je het kijkt ten opzichte van de jaren 70, dan gaat het niet goed met de paling. De paling heeft ook een eigen Europese richtlijn, dat is best wel uniek, om de paling te beschermen. En het is dan ook van groot belang dat we kijken hoe we meer kennis krijgen omtrent de levenscyclus van de paling. En ook op dit soort gebieden om te kijken wat we moeten doen om die palingstand te verbeteren. Wat belangrijk is voor die visstand is dat vissen die voor een levenscyclus moeten migreren, dat ze ook kunnen migreren. Dus dat ze op een gegeven moment van zich kunnen verplaatsen en dat ze voorbij obstakels kunnen. En we willen natuurlijk ook graag dan monitoren, meten van wat er precies daar gebeurt. En wat voor obstakels houden we dan correct door? Nou, dat kunnen verschillend zijn. Dat kunnen de gemalen zijn, dat kunnen gemalen voor de dijk zijn. Dat is een hele grote barrière om te nemen, dus daar hebben we vispassages aangelegd. Maar ook hier bij Wetsers, hier zit een grote stuw. Daar kunnen ze nu omheen zwemmen sinds een paar jaar, want er zitten een vispassages. Dus dan kunnen ze op een gegeven moment op die manier uit dit gebied trekken richting Lauwersmeer en de Waddenzee. Wanneer het onderzoek de eerste resultaten opsmieten zal, is nog even een afwachtje. Dat hing het ervan af hoe het of de ion zwemmen willen.